Vandaag in Ching Ching. Annemie en ondernemend Limburg op de nieuwjaarsinvitito van VOCA. Het nieuwe jaar is ingezet. 2014 is gestart, wat betekent dat heel wat ondernemers en mooi volk komt toosten op de nieuwjaarsinvitito van VOCA. Dag zeg. Och, hier, kijk eens aan. Ah, op die manier doen jullie dat? Ja, natuurlijk. Ik zou zeggen, welkom hier in het fantastisch mooie Jaga Spiegelpaleis met allemaal waardes op de spiegel. Mag ik je rondleiden? Graag. Kom maar mee. Annemie, mag ik u vragen om hier plaats te nemen voor deze spiegel? Kijk eens. Oei, oei, oei. En wat zie je nu? Ik zie heel veel benen eigenlijk. Heel veel benen, inderdaad. De spiegel vervormt een klein beetje. Maar op de spiegel kan je ook waarden zien. Bijvoorbeeld hier de waarde Dream a Future. Dream a Future. En dan word ik meteen naar 2025 gecatapulteerd of zo. Bijvoorbeeld, Annemie. Maar eigenlijk wil het zeggen dat in een bedrijf mensen nodig zijn die durven dromen, die eigenlijk visionair zijn. Die zeggen van, kom, laten we op Mars gaan landen. En iedereen zegt, zijn je zot? Dat gaat niet. Maar ondertussen gaan we het wel doen, hè? En ook mensen die risico's durven nemen in de toekomst. Zo. Zo gewoon die bedenken. De mensen die zeggen, blijven. Oh, kom, laten we dat eens doen. Die zijn nodig om te innoveren eigenlijk, hè? Ik ben er helemaal mee. We zijn een nieuw jaar gestart, 2014. Wat denkt u, wordt het een goed jaar? Wij hopen al sinds dat het een goed jaar wordt. We zullen er met z'n allen heel hard moeten aan werken. We zien dat de economische cijfers het laatste half jaar zijn verbeterd. En we gaan ervoor dat we een beter 2014 hebben dan we in 2013 hebben gehad. Ja. Wat gaat u zelf kunnen doen met VOCA voor de Limburgers of voor de werkstelling in Limburg? Is er iets dat u kan doen? Ik denk dat het heel belangrijk is dat we heel veel focussen op die verkiezingen en dat we zorgen dat daar een aantal krachtlijnen in de partijprogramma's komen en later ook een regeerakkoord die de competitiviteit van onze economie verder herstellen. Dus dat betekent dat je producten moet maken die je kunt verkopen aan een redelijke prijs en dan is het belangrijk ook dat je dus de loonkost en ook de andere kosten in de hand hebt. Welke raad zou u geven aan starters en aan werkzoekenden? Aan de starters zou ik zeggen, jongens, durf ervoor gaan. Heb geen schrik. Denk niet te fel na. Bereken wel uw risico. En laat u te goed bijstaan door mensen die u kunnen helpen. Enthousiasme hebben die mensen altijd, want anders beginnen ze niet. Maar zorg dat je eigenlijk kan terugvallen op iemand met wat ervaring. Een oudere, een business angel gelijk ze dat noemen, maar een oudere rot, iemand die ervaring heeft en die u wil helpen in het overkomen van dagelijkse moeilijkheden en dat je niet dezelfde fouten maakt die wij in het verleden gemaakt hebben. Voor werkzoekenden is, blijf werken aan uw competenties. Blijf vooral ook aan uw attitude werken, want we hebben heel veel goede mensen, maar we missen soms de attitude. En daar moeten ze een stuk op focussen. Houd er de moed in. Probeer u een beetje aan te passen aan hetgeen wat op je afkomt. Wij kunnen niet elk job creëren gelijk het moet zijn. En neem ook eens een job aan misschien dat u niet 100% past, maar er kan verandering in komen. En wanneer je kan bewijzen in het bedrijf dat je daar goed mee bezig bent, kan je sprongen maken. We zijn een nieuw jaar gestart, 2014. Wat denkt u, wordt het een goed jaar voor Limburg? Het wordt in elk geval een zeer belangrijk jaar voor Limburg.
We zijn nu 1 jaar na de aankondiging van de sluiting van Ford. Er is natuurlijk het SALK-plan, het plan om Limburg opnieuw economisch op de kaart te zetten, dat voluit in de uitvoering komt. Politiek gezien is het ook een heel belangrijk jaar. We hebben belangrijke verkiezingen op 25 mei. En het is heel belangrijk dat we Limburg een stukje nieuw elan geven, nieuw vertrouwen. Dat we uit die moeilijke crisis komen en dat de bedrijven ook opnieuw moed putten. Dat de maatregelen komen om de bedrijven te steunen. Bedrijven hebben echt wel die duw in de rug wel nodig. Want er is toch wel heel grote internationale concurrentie. En Limburg moet voor een stukje zichzelf gaan heruitvinden naar meer innovatie, meer ondernemerschap en meer exportactiviteiten. Nieuw jaar, nieuwe kansen. Gaat Limburg het goed doen, denkt u? Dat gaat van 2 zaken afhangen. Dat gaat afhangen van de vraag, kunnen wij op het Vlaamse, Belgisch, Europees niveau een aantal beslissingen nemen die zorgen dat de economie terug een duw krijgt. En daarvoor gaat die verkiezingen denk ik ook belangrijk zijn. En de andere kant is, de tweede vraag is, gaan wij erin slagen in Limburg om allemaal die neuzen in dezelfde richting te houden en al die ambitieuze plannen van het SALK en anderen ook echt om te zetten in acties op het terrein. Ik denk dat we goed bezig zijn, maar samenwerking is toch de kritische succesfactor. Ja. Ik ben ervan overtuigd dat de Limburgers realistisch zijn, maar ook heel veel vertrouwen hebben en goesting om hun hand uit de mouwen te steken en om ervoor te gaan. Maar is dat positief geweldig? Ik vind dat. Ik denk dat echt waar. Ja. Maar we moeten ook niet negatief zijn. Hè. We hebben problemen, maar we hebben ook veel kracht en veel creativiteit. Ja. We hebben veel ondernemers hier, veel mensen die ook eigenlijk toch wel veel ideeën hebben en ervoor willen gaan. Dus, Meneer Bervoets, een nieuw jaar staat voor de deur. Wordt het een goed jaar voor Limburg? Het zal een goed jaar moeten worden voor Limburg. Ik denk dat wij als Limburgers nog altijd veel troeven hebben. Ik denk dat wij ook met de firma Essers dat hebben bewezen in het verleden. En wij zien de toekomst ook hoopvol tegemoet. En we kennen natuurlijk allemaal een stuk wel een aantal problemen die we hebben vandaag met de huidige economie. Maar dat mag ons niet beletten om toch nog altijd een groei te realiseren in Limburg. Ja. Want wat gaat u met uw eigen bedrijf bijvoorbeeld kunnen doen voor de Limburgers? Wij hebben nog absoluut de intentie om verder te groeien in Limburg. We groeien jaar na jaar algemeen, maar zeker ook nog in Limburg. En we zijn een pharma-distributienetwerk aan het uitbouwen waar de basis ligt hier in Limburg, maar waar het gaat over heel Europa. En daar geloven we heel hard in. Er zijn een aantal dingen aan het doen op het gebied van security transporten, waar ook een grote basis ligt hier in Limburg, waar we de technologie van hebben ontwikkeld in Lommel. En we gaan ook kijken wat we ook naar de Ford-site verder kunnen gaan doen. Omdat we daar zelf ook eigenaar zijn van de K-hal. En die willen we zeker ook verder gaan ontwikkelen na het Ford-verhaal. Ja. Zitten we eigenlijk nog wel in de crisis? Want mensen praten daar wel altijd over, maar misschien zijn we daar al wel over. Het zou helpen als we er niet allemaal zo over praten. En dat we niet allemaal de perceptie hebben, dan zullen we het er wel over zijn. 2014, ja. Wordt dat een goed jaar voor Limburg? Dat wordt een topjaar. Ja, dat wordt een topjaar. Ik weiger gewoon mee te doen aan dat negativisme. We krijgen al zoveel negatieve berichten erover over ons heen, dat ik zoiets heb van... Johan Leten die zegt het al. Positivism is a moral duty. En we moeten daar gewoon mee doorgaan. Er komt van alles negatief op ons af. Maar die Limburgers en die hun gastvrijheid, we moeten dat omkeren en we moeten dat mega positief maken. Wij moeten wel denken dat het een mooi jaar gaat worden. Hè? Jawel, positief zijn. Zeker weten. U bent altijd positief? Ja, je moet positief zijn. Het zijn geen gemakkelijke tijden, maar als wij ondernemers al onze kop laten hangen, ja, dan gaat er niks vooruit. Hè? Ja. Dat is onze maatschappelijke verantwoordelijkheid. Je moet de crisis ook zien als een kans, als een opportuniteit. En door de crisis blijven we wel alert. En dat is wel heel belangrijk. Allee, als alles goed gaat, dan blijven we wat op ons lauweren rusten. Maar nu blijven we scherp. En ja, dat is toch wel belangrijk. Wat ga jij zelf of wat kan jouw bedrijf gaan betekenen voor Limburgers? Of voor de werkstelling in Limburg? Bij Ridley zijn we constant in ontwikkeling. We hebben heel wat ontwikkelingen gedaan op technologisch niveau en dat is belangrijk. Innovatie is belangrijk. Om de economie te stimuleren moet je innoveren. Maasmechelen Village doet het goed. Ja. U haalt heel wat volk naar onze regio. Is dat ook datgene dat u kan bijdragen aan onze provincie? Ik denk het wel, ja. 2,5 miljoen bezoekers, dat zijn er een heel pak. Er is altijd ergens wel in de wereld een volkje dat geld te spenderen heeft en graag naar Europa komt. En dat is de taak, denk ik, in Limburg dan, die gastvrijheid, die moeten wij
eigenlijk in valuta omzetten. Daar moeten wij iets mee gaan doen. En die streek heeft zoveel te bieden. We kunnen dat ten gelde maken. En nu spreek ik inderdaad niet in de grote termen van industrieën. Maar er is zoiets als een toeristische industrie en dat brengt ook heel wat geld in het laadje. Wij gaan moeten, en dat is mijn keyword, mijn kernwoord voor 2014, dat is acquisitie. Wij moeten werkelijk de telefoon opnemen, bedrijven opbellen in het buitenland en ze vragen om naar Limburg te komen. Er is geen enkel merk in Maasmechelen Village dat zomaar uit de lucht is komen vallen. We hebben dat ook altijd moeten naar hier halen en ze overtuigen van wat we kunnen, wat deze provincie kan. Wel nu, in de tijd van Piet Schiepers en de tijd van Johan Leten werd dat gedaan. Mensen hebben eigenlijk indirect voor 10.000 banen gezorgd. Wel, neem die telefoon op, zorg voor die charmebezoeken en na 2-3 keer bezoeken zou er wel eens iets kunnen landen. En daar moet men aan gaan beginnen. Ja. Kijk, natuurlijk is er altijd schoon volk uit bekend Vlaanderen dat naar de nieuwjaarsinvitito van VOCA komt. Want dit is het grootste netwerkfeestje van Limburg. Ik denk eigenlijk van heel Vlaanderen. Serieus? Wist je dat eigenlijk? Nee, want met dat je het zegt heb ik in één keer keiveel stress. Moet er hier iets gebeuren dan? Nee, je moet je vooral amuseren en babbelen met heel veel mensen. Want dat is de bedoeling. Mensen leren kennen, misschien ideeën spuwen en dan die ideeën misschien uitwerken in het volgende jaar. Oké, ik heb daar nu wel op voorhand niet over nagedacht. Ik heb nagedacht van ik ga een leuke avond hebben, veel leuke bekende mensen zien. Lekker eten en drinken en... Maar ik ga er eens over nadenken. Griet, we zijn een nieuw jaar gestart. We zijn in 2014. Denk je dat Limburg het goed gaat doen in 2014? Heb jij schrik voor onze provincie of voor het volk? Nee, ik denk dat die het heel goed gaan doen. Sowieso is Limburg heel goed bezig. Oké, we hebben een paar tegenvallers gehad, maar het kan alleen maar beter worden. Hè. Daar geloof ik echt wel in. Zijn wij globaal een enthousiast volkje? Ja. Echt wel. Jullie zijn veel positiever van mensen. Ja, ik ben van Antwerpen, ik ben geïmmigreerd naar Limburg. Maar jullie zijn veel liever, veel toffer, veel enthousiaster, veel positiever dan... Ja, oké, Antwerpenaren hebben een grote mond en die... Ja, alles kan en alles mag. Maar als een Limburger iets zegt, dan gaat hij er wel voor. En dan ja, doen ze het wel. Ik vind dat wel leuk. Goedele, 2014, een nieuw jaar. Denk je dat het een goed jaar wordt voor Limburg? Ik heb het gevoel van wel, want ik heb daar straks naar de speech van de voorzitter geluisterd. En wat mij positief verbaast is dat hij het allemaal goed inziet. En ik vind het eigenlijk wel leuk dat ze zich niet vastpinnen op wat gaat er allemaal slecht en wat zou er nog aan rampen kunnen gebeuren. Maar eens kijken, wat gaan we doen om het beter te maken. Dus ik geloof het wel, ja. Want ben jij zelf ook altijd een positivo, ook al weet je dat we in een crisis zitten of dat er een moeilijker moment aankomt? Ik ben eerlijk gezegd naar mijn eigen gevoel te weinig positief. Ik zou heel graag wat meer positief zijn. En daarom dat ik ook zo dol ben op mensen die positief zijn. En dat ik die signalen eruit pik. Dat ik zeg, ja, eigenlijk dat is waar. We moeten ons niet te veel focussen op alles wat fout gaat en kan fout gaan. Maar er zijn ook zoveel mooie dingen die kunnen gebeuren en die je zelf kan veranderen ook, vooral dat. Nu, de werkloosheid is groot. Wat voor raad zou je geven aan werkzoekenden? Ik heb altijd het gevoel dat er zoveel jobs zijn, maar als je er eenmaal aan begint, ik denk dan altijd, ja, desnoods ga ik een emmer kopen en een spons en een zeemvel en ga ik ruiten wassen. Zeg, jij geeft zelf les. Wat geef jij mee aan studenten naar de toekomst toe, als ze op zoek moeten gaan naar een job? Wat ik eigenlijk studenten wil meegeven is, zorg dat je sowieso altijd iets deftigs achter de hand hebt, maar doe vooral wat je graag doet. Je leeft maar één keer, echt maar één keer, allee, denk ik toch. Dus doe vooral wat je graag doet en waar je gelukkig van wordt. Wat het ook is, wat de mensen daarvan ook denken, zolang jij er gelukkig van wordt, is dat belangrijk. En dat meen ik. Ik raad gewoon elke student aan zoveel mogelijk ervaring opdoen en goed luisteren naar die oude knarren, want die weten het nog altijd beter, hoor. Ik raad ze vooral aan om te vergeten wat dat ze gestudeerd hebben en om te vergeten waar ze veel centjes mee verdienen, maar dat ze een keer gaan voor een passie van wat zou ik leuk vinden, want uiteindelijk moet je heel lang werken. En het is belangrijk dat je het graag doet, want anders zou je niks vol. En het is soms beter om
slechte uren te hebben en een minder goed loon en minder comfortabele situatie, maar dat je het graag doet als omgekeerd. Dat is heel belangrijk. Wat kan jij eigenlijk echt doen als directeur van een hogeschool? Maar zo'n hogeschool is een heel fantastische organisatie. Hè. Daar heb je alle disciplines die je in de wereld maar kunt tegenkomen, die zitten in die hogeschool. Dat gaat van een pop, een rocker naar een marketeer en dan heb je logistiek. Eigenlijk alle disciplines. En als je die disciplines multidisciplinair laat samenwerken, dan kunnen we elk probleem in onze provincie oplossen. En dat is onze taak. Denk je dat studenten bezig zijn met het woord crisis? Ja, als ze examens hebben. You of the Pleiades can't stop the spirits when they need you. Dun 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 dun.